ik zou heel graag een keer een lange vakantie houden op zo'n mooi tropisch eiland. Dat is één probleem, mijn vriendin wil ook mee. Als jullie op vakantie zijn, willen jullie dan allebei hetzelfde doen? Nee. Nee, absoluut niet. Nou, ze heeft geld bij, dus ze moet wel meelopen. Okay. Ze heeft de portemonnee, jij loopt er een beetje achteraan. Ja, ja, ik volg de vrouw. Oh, altijd met elkaar eens? Ja. Wat jullie gaan doen? Ja. Ik doe de planning en mijn vrouw keurt het goed. Is het echt zo? Willen jullie altijd hetzelfde als jullie op vakantie zijn? Wat willen wij? Willen jullie altijd hetzelfde als jullie op vakantie zijn? Nee hoor. Nee? Nee. Dat dacht ik al. Zij wil het liefst op het strand liggen en ik wil het liefst heel veel dingen doen. Heel dag bezig. Ja, de man die wil denk ik toch misschien wat meer uitrusten 's ochtends en de vrouw wil wel sneller op stap. Mijn vrouw die houdt veel van cultuur, museum bekijken en kastelen. Kijk, en als er dan toevallig een half liter bier bij hoort, dan vind ik ook niet erg. Maar dat is ook cultuur, half liter bier. Ik ben een cultuursnuiver. Oké. Ja, ja. Dus snuift u alleen cultuur? Ja, nee, geen cocaïne. Wat is het verschil met als je met vrienden een weekendje weggaat? Ja. Of als je met een vrouw of vriendin een weekendje weggaat? Als je met je vrienden weggaat, dan doe je alles wat je mag. En als je met je vrouw weggaat, dan hou je rekening met je vrouw. Ja. En wat is dus leuker? Met je vrienden. En dat is je vrouw? Dat is mijn vrouw, ja. Oh ja. Dat zou ze leuk vinden. Meestal is het zo, als je met vrienden op stap gaat, is het toch meestal hijsen. Het uitgaansleven. Ja, we wat meer uit willen gaan, denk ik, met elkaar gewoon onderling. Wat meer drinken. Met je vriendin ga je meestal cultuur opsnuiven. Ja, dan is het gewoon allemaal heel braaf uit eten en niet zo stappen. Met je vrienden kan je een beetje lol trappen en een beetje flauw doen. En met je vriendin ben je toch wat serieuzer. En wat is dan leuker? Ja, met je vrienden natuurlijk. Met vrienden ben je alleen maar aan het zuipen en het lachen en lol aan het maken. Ja. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Een beetje half dood op het strand liggen en zo. Ja, vreselijk. Ja, vreselijk. Ja. Boe. Hey, stel je voor, je zou nu moeten kiezen tussen een weekendje met je vrienden weg of een weekendje met je vrouw weg. Een weekendje met mijn vrouw. Ja? Jazeker. Dat is veel leuker natuurlijk. Ja, tuurlijk. En ook omdat we vandaag 35 jaar getrouwd zijn. Oh, oké. Gefeliciteerd. Dus, en mijn vrouw staat daar, dus ik kan het slecht zeggen met mijn vrienden.